Welcome. This is the energy vibration Lezing for the Boogschutter Sun, Moon, Horizon sign. It is the month of Juli. This month is act for Juli on this is Wheel of Fortune is Jupiter. Komt terug in deze maand om jullie om te helpen met je issues en situaties. Jupiter bring the energy of the sun. It is niet success, maar it is om jullie te helpen out whatever issue en situatie dat je wil even doorwerken. En dat is the reason waarom this energy of the sun is here om jullie te helpen. Deze maand of 5 weken. En in deze 5 weken heel veel situatie wordt opgezocht en een resolutie komt hier op. Dus ik zie dat als jullie wil een nieuwe huis of kan kopen, het is een yes, het gaat je lukken. Het is een yes, oké. Als je bent op zoek naar een nieuwe baan, het is een yes, het gaat je lukken. Nou, een situatie, sommige van jullie komen achter de waarheid over een visvrouw en haar familie. En ik zie dat bescherming wordt beschermd tegen de familie. En bescherming komt voor de familielid. Oké, en dat is best wel goed. Misschien is je moeder of een familielid. Of misschien ze hebben nou gezien hoe en wat is gebeurd. Nou, een situatie op de workfloor wordt onderzocht. Dus sommige van jullie een onderzoek komt op je bedrijf waar mensen komen van buitenaf en van government institutie om even een onderzoek in je bedrijf, een onderzoek plaats te nemen. Oké. Dus ik zie dat jullie boodschapmensen die hebben bedrijf of werk in een groot corporation institution een onderzoek komen in de eerste weken. Mensen van buitenaf komen en onderzoek te doen. Jullie man, je wordt succesvol over je vijand. En ik zie long-term stability come op voor sommige van jullie. This is success over some false deceptiveness that was at play for sommige van jullie. Dan zien wij dat een situatie, je hebt een vijand en deze vijand is een boodschattervrouw. Een jong boodschattervrouw en een onderzoek is geplaatst over deze persoon. Die heeft gezien de logens en deceptiveness van deze persoon. De waarheid komt uit over wat is hanteer je opa of je oma of je partner in de ziekenhuis. Oké, die weet nou wat is precies aan de hand met deze persoon. Nou, ik zie dat een situatie is daar waar een jonge persoon is zoiets als negative forces is over een baby of een jonge persoon. Dus wees voorzichtig en bescherm je kind bij visualiseren pure licht, oké? Een jonge dame, je bent aan onderzoek voor some deceptive play wat jij of je partner heeft gedaan. En ik zie een onderzoek hier is aan het gaan. Ik zie dat als opa of oma of je ouders is in de ziekenhuis. Ik zie misschien hebben ze een operatie gedaan. Het gaat goed komen. Oké. Voor de zakelijke vrouw, ik zie best wel dat je staat stevig in je schoenen in de eerste weken, whatever de situatie is. Ik zie een onderzoek komt tegen een waterman persoon over some falseheid en deceptiveness wat deze waterman persoon heeft gedaan. Ze komt achter en zie de waarheid over some deceptiveness, some conflict sommige van jullie hebben met een waterman persoon. Dan ik zie iemand heeft macht gebruiken en sommige van jullie hebben in het verleden iets gedaan met heel veel geld en het komt nou even boven water. Sommige van jullie dames krijgen some informatie over een overheid institutie, over some deceptive spelletje dat was gebeurd en de waarheid is beetje boven water gekomen. Sommige van jullie komen achter wat een deceptive Leo heeft gedaan en sommige van jullie komen achter dat een jonge Leo is je grootste vijand. En sommige van jullie gaat even realiseren dat is een familielid dat heb je onder de bos gegooid. Sommige van jullie dames moeten heel veel geld gaan terugbetalen. En is either dat of gevangenisstraf. Ik
weet niet hoe dat zit. Sommige van jullie mannen hebben gerealiseerd dat een jong stiermaker of steenbok, nee, een jong rammelier of boodschappersoon heeft some deceptiveness gedaan tegen jou. Sommige van jullie komen uit over some deceptive play van een young crave persoon. En de waarheid en het geheim van deze young crave persoon is boven water gekomen. Heel veel geheim over een visgrave of scorpion person, een young visgrave of scorpion person. Je krijgt heel veel informatie over deze young vis of crave person. Achtergekomen over de deceptiveness. So, informatie komt over je partner of over je kinderen. En dit is zeer moeilijk voor jou om even te verteren, zeg maar zo. Je komt achter informatie over je partner of je kinderen en je denkt, jee, zo. Some valt speel met een advocaat of een notary met je informatie, some valt spelletje. En ik zie dat een vriend gaat je helpen om deze situatie, resolutie te doen met de valspel dat was gebeurd. Dus emotional situatie komt op in de 4e week. Whatever the issue in de situatie is. Emotional situatie dat heeft mee te maken met een jong stiermaker of steenbok persoon. Omdat ze komt achter dat deze persoon was even onterecht behandeld. En ik zie dat mensen in de macht gaat even zien de deceptiveness that was created around deze jonge persoon. En hoe deze jonge persoon is terechtgekomen in de deceptiveness. Some informatie komt uit over de ziekte in een ziekenhuis. En deze maakt onder mensen zorgen. Dus sommige van jullie komen achter some issues. En sommige van jullie maken je zorgen over deze virus. Especially verpleegster en dokter in het ziekenhuis en medewerkers van het ziekenhuis. Je maakt je echt zorgen. Want whatever de informatie over de virus is, dat misschien er nog een strain van de virus of some informatie komt uit, dat maken jullie best wel zorgen hierover. Nou, sommige van jullie komen achter some informatie over je kind en heel veel geld. Of zelf een deceptive situatie dat is gespeeld met heel veel geld. However, dat komt op voor jullie. Ik zie dat gebeurt. Een onderzoek komt uit voor een situatie op de workfloor. En sommige van jullie hebben een jonge stiermaker of steenbok opgenomen. En vraagt deze persoon om documenten te falsifieren. De waarheid komt uit. Ik zie heel veel van jullie maken je zorgen over je werk en de situatie met je werk. En ik zie een eind komen voor sommige van jullie voor je contract. Sommige van jullie realiseren dat een leer heeft heel veel geld gestolen en dat geld was niet bestaat voor de leer. En ik zie dat jullie komen in de problemen daarmee. Een eind komt naar een Leo. Een tower moment komt voor een Leo. Misschien deze persoon was je cliënt of zo. En de deceptiveness dat deze Leo heeft gecreëerd. Ik zie dat een onderzoek komt. En een advocaat dat wordt bijgetrokken in deze gaat even de problemen rechtzetten. Omdat sommige van jullie hebben een advocaat aangenomen en leidt deze advocaat om some valsheid van documentatie. En alles komt boven en ik zie dat mensen in de macht gaat even helpen deze advocaat een situatie recht te zetten. Omdat ze realiseren dat wat jullie hebben gedaan was niet goed bij de advocaat. Oké, dus jullie hebben some deceptiveness gedaan. Dus ik zie dat voor sommige van jullie iemand in een organisatie, institutie is verliefd op jou. Ik zie zorgen is over een deceptive spelletje dat is gebeurd. Sommige van jullie, whatever dat een Leo heeft genomen, wordt teruggebracht naar jou. En het touwmoment komt op voor deze Leo. Deze Leo is deceptiveness, maar goed nieuws komt dat whatever that was gestolen, je fortune komt best wel terug. Het tower moment komt op voor een Leo person. Whatever zorgen is daar. Ik zie deze zorgen worden
over je band en dat soort van ding. Het wordt weggevallen omdat ze realiseren wat precies is gebeurd. Dus eerste week is een waterweek. Je gaat even connect met jezelf. It is so it says je krijgt je energie terug. Dus this is good. Tweede week is niet zo goed. Je krijgt negative forces, negative mensen rond jou. Dat is realiseer. Derde week, je gaat vooruit en je laat some negative issue en situatie achter jou. En dat is goed. Vierde week, de waarheid komt wezen boven water over wat is gespeeld. Mensen in de markt zien. Vierde week heb je iets mee te maken met werk en some issues en situaties met werk. En dat komt in de vijfde week. Ik hou van jullie. Ik ga het even seconderen deze video. Laat me even weten hoe het ging voor jullie. Ik zeg namaste. Tot de volgende keer. De derde kwartaal is uit. Dus connect daarom. Namaste.